overal en het staakt het vuren. Er werd feest gevierd bij de overwinnaars, de klokken luiden, eindelijk de oorlog voorbij. Zo de gruwel opnieuw de kop opsteken. Ondertussen leven wij hier al 71 jaar zonder wereldoorlog, sinds 45. En hopelijk mag het nog lang blijven duren. Hoewel we weten natuurlijk dat er vele, vele mensen zijn die vandaag wel in oorlogsgebeuren zich moeten voortslepen. Het hoogst er altijd en overal danken door Jezus Christus, de Zoon van uw welbehagen. Hij is uw eigen woord waardoor gij alles geschapen hebt. Hem hebt gij tot ons gezonden als heiland en verlosser. Zwegen na 4 jaar gruwelijke strijd tijdens de Grote Oorlog. Deze naam is goed gekozen, want miljoenen mensen verloren het leven tijdens de Eerste Wereldoorlog, waarvan 600.000 slachtoffers vielen in België. Ook heel wat moedige soldaten uit onze gemeente zouden na deze bloedige strijd nooit meer huiswaarts keren. En vele anderen leven de fysieke en geestelijke gevolgen van de ellende heel hun leven met zich meedragen. Nauwelijks 20 jaar... Het monument werd in 1921 gecreëerd door de bekende beeldhouwer Alfred Kortens in opdracht van het gemeentebestuur. Beeldhouwer Kortens koos voor een passend tafereel. Het monument toont een heldhaftige vrouwenfiguur, gehuld in een licht gedrapeerd gewaad, met een vaandel die aan haar linkerzijde geflankeerd wordt door een brullende leeuw. Johan, deze symbool lijkt op de hand. Die vraagt over, maar naast die. Zoals hij met jou is. Het is simpel als je het probeert. Geen hel onder ons, boven ons alleen lucht. Stel je voor dat alle mensen hun leven voor vandaag. Stel je voor dat er geen landen zijn. Het is niet makkelijker. Wanneer 10 miljoen soldaten eindigden ter dood en wachten tot hun aardvoeders elkaar hun hand zouden geven.
wanneer de kinderen niet meer konden spelen en ze allemaal moesten vluchten, wanneer ze moeten schuilen met vrienden, samen of met vrienden. Jacquet César, Jacquet Honoré, Taalman Alfons, Meerschaert Jozef, Rasquin Émile, Remery Léon, De Koster Hendrik, De Munk Émile, Rombaut Émile, De Naaier Argeerts Alfons, Beekman Alfons, Beekman Eugène, Beekman Léon.